Heel goed. En voor de enkeling die mij niet kent, mijn naam is Casper van der Laan. Voornaam Casper, achternaam van der Laan. Van der Laan natuurlijk, omdat mijn voorvader moest ooit een achternaam bedenken. En die heeft waarschijnlijk toen aan een laan gewoond. En die heeft gedacht van, nou ja, hè, dan wil ik ook van der Laan heten. Zo is het met elke achternaam gegaan. Wim de Bakker, nou, zijn voorvader zal bakker zijn geweest. En wat is jouw achternaam? Ekietje. Hoe? Ekietje. Ekietje. Nou, ik bedoel maar. Snap je? Dus zo ging dat in die tijd.